mensen, je kijkt weer naar het YouTube kanaal van Gebroeders Wolf. Een nieuwe aflevering van Flashbacks. En dit keer zit ik met niemand minder dan Jomar Freitas, ja. Jomar is dat toch? Ja. Juist. Jomar Freitas. Je hebt mij 5 foto's gestuurd. Maar voordat ik daarmee begin. Wat voor een jongen ben je eigenlijk? Nou, ik ben gewoon een rustige kerel, man. Dus ik doe muziek, ik chill. Dat is het gewoon. Ja. Dat ben ik. Oké, dan ga ik gelijk naar de eerste foto. Jullie krijgen het sowieso in beeld te zien. Dat is deze. Ja, wat voor gevoel krijg je hierbij? Ja, dat was heel veel jaren geleden. Toen ik nog... ja, ik draag bijna luier daar nog, denk ik. Maar Ja? dat is ik samen met mijn broer. Oké. We waren daar Groeneveen, Nederland. Ja. Dus toen ik jonger was, woonde ik dus in Nederland. Oh, dit ben jij? Ja, precies. Ik zou bijna zeggen, je staat daar met je zusje. Nee, kijk, in principe, mijn moeder die wou een dochtertje en Jij was de loof. ja, Oké. ik moest hem nemen. Dus ik sta daar met mijn broer en dat is bij die voetbalveld van Groeneveen, bij die flatgebouw waar de vliegramp was. Oké, ja. Dus wij woonden daar bij het gebouw. Ik heb jou die foto gestuurd namelijk omdat toen we daar woonden nog, dus ja, ik ben daar opgegroeid, een beetje chillen en toen was het die vliegramp en toen waren we naar Curaçao gekomen daarna. Dus een beetje, ja, daardoor die foto. Oké. Die vliegram, is dat die van Belmen? Ja, Oké. klopt. Dus daar ben je eigenlijk opgegroeid in Belmen? Ja, ik woonde dus Belmer, maar die flatgebouw toen dat echt was Groeneveen. Ja, Ik weet niet of het nog steeds zo heet daar. dat weet ik niet meer. Maar ja, dus daar waar die Belmerplein is, waar je die monumenten hebt staan, Ja. dus waren er een paar flatgebouwen. En zoals je al weet, die vliegtuigen is erin komen vallen. En ja, wij woonden eigenlijk daar, 6 hoog, groen licht. En ja, dat was eigenlijk een ervaring in mijn leven wat, ja, tot de dag van vandaag heb ik een beetje, weet je, last van vliegtuigen, maar... Oké. Dus het was echt iets in mijn leven zo van. Ja. Want waar ben je geboren? Curaçao. Curaçao. Ik was geboren in Curaçao, maar toen waren we meteen naar Nederland gegaan. Oké. En want mijn vader die werkte toen de tijd bij de Fokker. Hij was een vliegtuigvleugelmonteur. Ja. En dus we waren naar Nederland gegaan daardoor. Oké. En ja, dus we zaten die dag op die 4 oktober thuis in de woonkamer. En dan zegt mijn vader van, hey, die vliegtuig, ik zie die vleugel is niet goed, die gaat hierin komen vallen. En toen ja, gingen we naar de deur lopen en omdat wij gelukkig waren we bij de deur dat die deur open bleef staan. Want Ja. de deuren van de buren die waren meteen zo schots en scheef, die kon niet meer open. Ja. Dus buren konden dan eigenlijk door de balkon achterop bij ons Jullie? ja, naar buiten. Anders waren we allemaal gewoon binnen vast. Dus eigenlijk gelukkig dat je vader scherp was. Ja, eigenlijk. precies. En ja, dit is je broer? Ja, dat is mijn oudste broer. Ik heb er 2, een kleine en een grotere. Maar op dit foto staat er eentje. Wat betekent hij voor jou? Nou, kijk, mijn broer en ik, we waren zoals water en olie toen we jonger waren. Ja. Dus de hele tijd vechten. Op die foto lijkt het niet, maar Ja. ik moest echt een keertje met de machete achter hem aan lopen. Maar ja, dat zijn echt, ja, weet je, het is echt van siblings, broers. Ja. Kijk, een keertje bijvoorbeeld, ik geef je een voorbeeld. Je kreeg op school vroeger een pakje melk. En dus ik nam mijn melk naar huis, ik zet het in de koelkast, want ik wil koud melk. Ja. En hij laat die van hem in de tas. Ja. Wat doet hij? Hij zegt van nee, ik wil die van jou. En dan pakt hij die en dan gaat hij die drinken en dan zegt hij van ja, nu moet jij die warme melk drinken. Ja. Dus dat soort dingen. Maar ja, huidig zijn we echt close. Ja, hij is gewoon sowieso mijn broer. Hij woont nog steeds in Nederland, ik ben hier. Ja. Dus ja, mijn oudste zoon die belt hem de hele dag van hij wil naar hem toe. Dus ja, je kan je voorstellen, het is een beetje lastig dat je broer helemaal weg is. Maar ja, verder zijn we gewoon chill. Nu. Oké. Dus wel een goede band. Ja. Ik kijk even wat ik nog meer heb. Ik ga voor deze nu. Ja, dat was in 2011. Was een talentenjacht van Dolfijn FM. Dat was de Golden Voice. Ja. Had ik meegedaan. Ja. Ja, dat was, ik heb
ik had gewonnen die talentenjacht. Ja, vandaar die foto gewoon. En daarna had ik besloten van, weet je wat, ik ga fulltime muziek doen. Oké. Dus ja, dat was echt een turning point van of gewoon aan de zijkant muziek doen of fulltime. En Dit was 2011? Ja. En hiervoor, voor die talentenjacht, wat deed je dan qua werk? Als ik dat, ik zat op school gewoon, ik ging naar de UNA. Aha, Ik ja. deed accountancy studeren. En ja, daarna ben ik gewoon muziek gaan doen. Dus ik heb niks met accountancy gedaan van werken of zo. Ja. Ik dacht gewoon zoiets van, weet je wat, ik vind het prettig met muziek. Ik vind het gaat, het draait, dus waarom niet? Dus door het winnen, zeg maar, heb je besloten eigenlijk dat Ja, dat kijk. jouw route gaat worden? Door het winnen kreeg ik een beetje naamsbekendheid en toen werd ik een beetje benaderd door een paar mensen van, weet je wat, kom je hier even optreden, daar Ja. optreden. En ja, dus het was meer zoiets van, ik kreeg, de deur werd geopend van, ik kon in kroegjes, hotels, restaurants en dat soort dingen even gewoon wekelijks optredens doen en een beetje draaien. En ja, dus na dit werd het makkelijker en het ging gewoon, dus ik zei van ja, ik doe het. Heb je ook de entertainmentwereld in Nederland meegemaakt? Ja, 2 jaar geleden was ik een maandje of zo, ben ik daar gaan optreden, heb ik een toertje gedaan. Ja. Maar dus dan weer een beetje meer, ik ken iemand daar die heet Leo. Die heeft een agency en hij boekt Oké. artiesten en ik ging daar een beetje rondtoeren, kroegjes en privéfeestjes en dat soort dingen. Is er een verschil tussen de entertainmentwereld van Nederland en Curaçao? Groot verschil. Kijk, de mensen in Nederland zijn, ze geven meer appreciation, weet je. Hier in Curaçao zijn de mensen best droog. Ja, dus je geeft hun iets. Hun zeggen achteraf van, hé, het is goed gedaan, bla bla bla. Van, we vonden het leuk, we vonden het. Maar je ziet het niet direct aan hun houding. Terwijl in Nederland is, kijk, na een maandje in Nederland optreden, zei ik meteen tegen een vriend van mij van, luister, als je het in Nederland niet kan doen, hou op met muziek. Ja, ja. Want je hoeft bijna niks te doen, hè. Iedereen is meteen engaged, iedereen Ja. doet mee, dus. Maar hier moet je het echt, weet je moet de mensen echt gaan trekken als je ze aan het rollen wil krijgen. Oké, ja. Ik ga weer even scrollen. Ik denk, we gaan nu voor deze. Ja, dit is een foto met mijn zoon, mijn grootste en mijn oudste. Dus dit was zeg maar voor mij, weet je, op het moment dat ik voor het eerst vader werd. Ja, je beseft meteen van, hé, ik ben verantwoordelijk voor iemand anders. En je gaat meteen harder nokken, je wilt dingen lukken, behalen. Op dit moment had ik bijvoorbeeld nog geen eigen woning. Ja. Dus ik woonde bij mijn moeder. En ik dacht meteen van ja, ik heb nu een zoon, dus ik moet gewoon eraan gaan werken. En ineens, een jaar of 2 later, had ik een hele huis staan, weet je. Maar dus de motivatie daarvoor was sowieso mijn zoon. Oké, hoeveel heb je er nu? 2. 2. Ja. 2. Ja, ik denk 2 is ook genoeg, hè. Ja? Ik denk ik ben oké. Geen meer kinderen. Ik heb 2 mannetjes en kijk, ben ik blij mee. Dus ik denk, ik heb genoeg aan kinderen even. Maar je oudste was dus je motivatie? Ja. Of nog meer motivatie? Ja, het was een draaipunt. Hè. Zoiets van, kijk, daarvoor, weet je, als man zijnde ben je gewoon chill, weet je. Als je kan eten, als je kleren hebt aan je, weet je, Als je aan je alleen lijf. bent. Ja, Ja. dus dan ben je chill, gewoon, maakt niet uit. Ach, als ik maar ergens heb om te liggen. Klopt, ja. En dan ineens heb ik een zoon en dan denk ik van, oké, ik moet even iets hebben. Ja. Wat ik kan achterlaten voor mijn kinderen, weet je. En dus meteen gaat die licht branden en dan ga je meteen hard nokken en dan ga je een beetje anders spenderen en leven een beetje anders benaderen. En ja, dus voor mij, mijn zoon was echt zo'n draaipunt van oké, nu moet je het wel gaan doen. Ja. Is dat ook de voorbeeld die je kreeg van jouw vader toen? Nou, kijk, ik ben sowieso tweede zoon. Dus wanneer ik was gekomen, zou ik zeggen van, ja, mijn vader, ik kan niet klagen over Ja. mijn vader. Want hij heeft altijd voor alles gezorgd.
tot de dag van vandaag, als ik hem even opbel en zeg van luister pa, het loopt even vast. Ja. Dan zegt hij van, oké, wat moet ik doen? Moet ik je mijn t-shirt geven, weet je? Maar dus ja, ik heb dat voorbeeld van hem gekregen, dat hij gewoon altijd daar staat. En ik wil dat ook voor mijn Klopt. Ja. zoontjes doen. Dus daarom zet ik mezelf in de positie van, zodra hun iets nodig hebben, moet je het kunnen, weet je, deliveren. Zijn ze ook bezig met muziek nu? Of? Nou, kijk, die grootste die vindt zingen leuk en die kleinste die vindt gitaar spelen en zingen leuk. Dus hun vinden het leuk. Ik duw ze niet in die richting, Ja. maar whatever they wanna do, weet je, dan... dat Waarom zou- niet eigenlijk? Kijk, het is voor mij belangrijk dat als je iets doet, dat je het goed gaat doen. Ja. En dan moet je het ook leuk vinden. Ja. En als ik zoiets heb van ja, doe dit, doe dit, doe dit, Ja. doe, en hun vinden het leuk, op den duur gaan ze het niet willen doen. Klopt. Kijk, Ja. het is ook zo, bijvoorbeeld met mij, ik vind muziek, ik vond muziek altijd leuk, ik wou altijd muziek doen. Maar in principe zeiden mijn ouders tegen mij zoiets van, met muziek kan je geen bestaan bouwen op Curaçao. Ja, dus doe liever iets anders, doe liever iets anders. Dus ik heb dan jaren besteed aan bijvoorbeeld accountancy studeren en dat soort dingen. En dan uiteindelijk doe ik er niks mee. En dan zit ik Klopt. nu toch wel met muziek bezig, ben ik toch wel met muziek bezig. Nou, kijk, die studie hebben is sowieso een voordeel, Ja. maar had ook gewoon naar de conservatorium kunnen gaan. En dan gewoon meteen alles op muziek richten. Ja. En dan nu gewoon 100% gewoon muziek, muziek, muziek. Weet je, dus daarom vind ik het belangrijk dat hun gewoon van hun eigen wil zeggen van oké, ik wil dit doen, ik wil dat doen, ik wil dit doen. En wat hun uiteindelijk leuk vinden, dat mogen ze doen. Op dit moment ben je dus fulltime bezig met muziek. Ja, 100%. Ben je dan van mening dat je dan wel van muziek kan leven hier op Curaçao? Ik maak er een bestand aan. I mean, ik heb het niet krap. Ja. Ik leef comfortabel. Dus kijk, het punt is, je kan van alles een bestaan maken zolang jij zelf ervoor kiest en klaar staat om echt, weet je, Ja. om te gaan knokken. Want niks is makkelijk. Het is sowieso een beetje, op Curaçao moet je een beetje van alles en nog wat doen als je muziek doet. Weet je, kan je niet zeggen van oké, bijvoorbeeld, ik hou van R&B en soul music. Maar dat hier is echt een niche, Ja. een klein groepje. Dus als ik dat ga doen en specifiek dat ga doen, dan kom je er niet, weet je. Maar uiteindelijk doe ik gewoon een beetje van alles en nog wat. Ik speel met de band, ik speel op mijn eigen. Ik heb ook weer een eigen bandje en dan een setting van 2, een setting van 3. We doen een beetje mixmuziek, weet je. En dan draait het. Ja. Want ik doe bijvoorbeeld nu tussen de 3 en de 4 optredens per week. En nou, zit je lekker ruim, gewoon chill. Dus het hangt er vanaf van hoe jij bent als persoon, Ja. wat jij wilt behalen. Als je wilt met tekenen bijvoorbeeld ook. Als je dat wilt doen, dan moet je dat gewoon doen. Klopt. Kijk, op Curaçao, weet je, het is wel een beetje saai, een beetje laf. Dat mensen bijvoorbeeld alles wat kunst niet aanneemt als een baan. Ja. Weet je, want als mensen tegen me zeggen van, hé, wat doe jij voor een baan? Waar werk je? Ik zeg, ik maak muziek. Nee, maar waar werk je? Ja. Ja, ik maak muziek. Maar waar werk je dan? Ja, ik maak muziek. Dat is mijn werk, weet je. Ja. Dus, maar voor men is dat zoiets van, nee, dat is een hobby. Het is geen werk. Ja, ik denk dat dat komt door onze voorouders, denk ik. En ja, dat is ook zo. Het is meer zoiets van, kijk, wij hebben zoiets van, ga naar school Ja. om een goede baan te krijgen. Ja. Weet je, en ik zeg dat altijd. Ik zeg van, nee, het is niet ga naar school om een goede baan te krijgen. Het is ga naar school, onttrek kennis en doe iets voor jezelf. Juist. Weet je, want een goede baan krijgen, dat betekent, ik ga werken voor iemand die Ja. iets doet voor zichzelf. En ik maak zijn dromen waar. Waarom niet Ja. mijn eigen? Klopt. Dus Klopt. het is een beetje meer met, heeft echt te maken met onze samenleving, Ja. hoe het is samengezet, weet je. We hebben nog 2 te gaan. We gaan naar deze. Ja, dat was mijn eerste bandje. Want kijk, vroeger was ik echt een churchboy van opgebracht in de kerk. Dus ik had zoiets van, nee, ik ga niet in een band. Ik ga niet dit doen, ik ga niet dat doen. En toen was ik begonnen met, na 2011 dacht ik van, hé, ik ga ervoor, ik ga van muziek een bestaan bouwen. En toen werd ik benaderd door Gedeon Chanter, hij is Ja. een pianist.
oorspronkelijk een jazzspeler, maar hij speelt van alles en nog wat. En toen zei hij tegen mij van, hey, ik heb je horen zingen en ik zou het leuk vinden als jij met ons in de band zou komen. Dit is Harley Silvani, die is topzanger. Ja. Ik weet niet of je haar kent. Die naam zegt me wel iets, ja. En zij is echt een topzanger en dus waren we samen begonnen met een band die G-Spot werd genoemd. En wij deden een beetje Als ik R&B. daar even mag inhaken, het is Ja. een band van kerk of? Nee. Oké. Nee. Ik wou net zeggen, want de naam en kerk. nee. Het was, het is echt een nieuw zo R&B band. Dus Oké, we ja. deden Osher muziek, Ja. Ashanti. Dan begrijp ik de Alicia naam wel, Keys. ja. Dat soort dingen deden Oké. we. En ook een paar originele nummers. Dus ja, dat was dat. Gewoon, dat was de eerste band waar ik dacht van oké, ik ga meedoen. Hoe was de switch voor jou, zeg maar, want hiervoor deed je talentenjacht, solo Ja. artiest, van dat naar een band? In principe weet je, het is, ja, die switch. Het was eerst aan het begin zoiets van, kijk, ik ben gewend aan, ik speel mijn gitaar en ik zing. Dus Ja. ik bepaal alles gewoon zelf. Ik weet wanneer ik wat ga doen, dus ik moest een beetje aanpassen aan het feit van, Ja. oké, nu zit je met een groep mensen samen. Weet je, dus je moet opletten van dit, dat, er moet meer geoefend worden. Afspraken moeten gemaakt worden. Je kan niet gewoon zomaar zeggen van oké, ik wil dit doen, ik ga dit doen, Ja. ik doe het zo. Dus ja, het was een aanpassingperiode, maar daarna ja, was gewoon chill, gezellig. Want kijk, op Curaçao heb je dat ook, hè. Wij chillen. Klopt. Wij chillen echt, wij chillen hard. Als je wil chillen, dan is Merendeel, Curaçao, ja kijk. Wij chillen hard en dan werken we, weet je. En kijk, aan het begin was dit echt meer van, oké, laten we gewoon gaan samen chillen, we gaan optreden, bla bla bla. Iedereen, kijk, ik stuur dit liedje, ik ga dit zingen, check dat. En dan, daarna werd het zoiets van, oké, mensen vragen naar de band, laten we gaan oefenen, kom, Ja. we moeten samenkomen. En toen begon het meer een beetje met, weet je, laten we liedjes gaan schrijven, laten we dit gaan doen. En kijk, die overstap van alleen doen en dan met een groep mensen doen, is altijd zoiets van, als je schrijft bijvoorbeeld, ik zit bijvoorbeeld thuis even, dan zet ik zo te kijken en dan van, oh, ik heb een idee. En dan ga ik gewoon mijn gitaar pakken en hup, een liedje. Maar van, jij belt me op van, hé, laten we een liedje gaan maken. Ja. We moeten vandaag een liedje maken, maar volgende week, dan is het weer anders. Want dan zitten we samen en Klopt. dan moeten we even gaan overleggen van, wat vind jij leuk, wat vind ik leuk, klopt dit, kan dit, weet je. Dus ja, dat was de enige aanpassing. Dit was je eerste band? Ja. Eh, Ja, nou, mijn eerste band, zeg maar, wat commercieel. Juist. Want Ja. ik had eerst een band, maar dat was echt een kerkbandje. Ja. Van waar we echt allemaal van onze eigen composities zongen in de kerk. En ja, daarbij hebben we niet echt iets gedaan. En tot de dag van vandaag hoor ik van mensen nog van, ja, maar die liedjes van toen moet je gaan opnemen, dit, dat. Ik zeg van, ja, maar die band is al lang niet meer samen. Dus het is, iedereen is weer anders. Een paar wonen in Aruba, een paar in Nederland. Wij zijn hier, dus ja, het gaat een beetje moeilijk. Op dit moment ben je bezig in een van de grootste banden van Curaçao. Ja, dat is One Flavors, ja. Of misschien wel de grootste voor bepaalde mensen. Het is waar je van houdt. Hoe ga je daarmee om, zeg maar, met de bekendheid? Qua muziek maken ook. Want jullie zijn een bepaalde... Je hebt misschien 3 grote bands hier op Curaçao. Ja, En alle 3 maken wel een bepaald soort muziek. klopt. Jullie zitten links, zeg maar, dan heb je midden en rechts. Jullie zitten links. Hoe kijk je dan naar de publiek van jullie, van de linkerkant, zeg maar? Weet je, zoals ik zei aan het begin, ik ben super chill, man. Dus voor mij, mensen zeggen tegen mij altijd van, ja, maar jij bent bekend. Ik zeg van, ben ik Ja. zo bekend of maakt het uit? I'm still the same person. En qua publiek, kijk, publiek is, ik vind het altijd mooi dat mensen ons steunen van als we liedjes uitbrengen, dat mensen het gaan beluisteren en dan ook gaan draaien en aanvragen en dat soort dingen. Die support is altijd mooi van je crowd.
Dus, want je doet het eigenlijk daarvoor. Ja. Want het heeft geen zin als je muziek maakt en niemand luistert ernaar of Klopt. niemand vindt het leuk. Op een gegeven moment houdt het op, want je investeert geld, tijd en dat soort dingen in muziek maken. En het is sowieso gewoon voor je publiek. Ja. Dus en end of the day, wat ik kan zeggen is, ja, het is gewoon een leuke belevenis. Samen met het team gewoon, kijk, je moet begrijpen, het is echt zoiets van, we vechten, we huilen samen, we lachen samen en dan, daar gaan we ervoor, weet je. Ja. Dus het is gewoon een soort van een familie geworden van, kijk, ik ben het niet met jou eens op dit, jij bent niet met mij eens, dus het is net als je broers en zo. Dus jullie vechten, jullie hebben discussies, maar end of the day kan niemand van buiten zoiets komen van, weet je, don't mess with my bro, Ja. because Ja. it's gonna be beef. Weet Volgens je. mij schrijf je ook zelf Ja, ik schrijf Oh. zelf. voor anderen. Nou kijk, mensen hebben me benaderd. Ik heb voor een paar mensen geschreven, maar meestal schrijf ik gewoon voor mezelf. De liedjes die jij schrijft, nemen jullie af en toe op, of misschien vaak nemen jullie die op. Wie kiest dan wat wel of niet uitkomt? Kijk, met One Flavors hebben we zo'n systeem. Sowieso is het zoiets van, je schrijft, je brengt je liedje en dan is er een team die luistert en zegt van, oké, dit klopt met One, dit klopt niet. Ja. En dan gewoon, oké, laten we gaan opnemen, of deze niet, die wel, of liever deze gaat eerst. En sowieso als zanger heb je sowieso zeggenschap van, ja, maar ik wil dit doen, ik wil dat. Ja. Dus het is vrij. Oké. Dus het is niet zoiets van, je hebt één iemand die zegt van, ja, dit Deze, niet. ja. Maar je hebt gewoon als team samen zitten we zeggen van, oké, jij hebt deze liedjes gebracht. Van deze liedjes vinden wij allemaal als groep deze beter. Wat vind jij? Oké, laten we deze doen. Ja, Dus dat is gewoon een systeem. dus de flexibiliteit is er wel een beetje. Ja, kijk, kan je ook horen aan de liedjes wat One Flavors uitbrengt. Ieder artiest heeft echt een ander kleur, Klopt. ander Ja. vibe, ander stijl. Daarom heet het ook One Flavors. Want het is van verschillende smaken, Ja. zeg maar. Dus, en dat brengen we samen en dat brengen we naar buiten voor Curaçao, Nederland, Aruba, Bonaire en iedereen die het leuk wil hebben. We gaan naar de laatste. Ik denk dat deze foto jou eigenlijk zonder woorden beschrijft eigenlijk. Precies, ja. Ja, dat ben ik in één oogopslag. Ja. Een jongen met zijn gitaar. Je kan me nergens vinden zonder mijn gitaar. Ja. Ik heb zo'n weddenschap met vrienden en mensen zo van, als je mij ergens ziet, ja, en je vraagt mij op mijn gitaar en ik zeg nee, dan geef ik je 200 gulden. Ja. Maar vraag je ervoor en ik pak hem, dan geef jij mij 200 gulden. Nou, die weddenschap heb ik nog nooit verloren. En, Ja. dus het is een geldmakertje. Ik heb hem altijd bij me. Altijd, 100% altijd. Heb je wel eens gewonnen gewoon dat ze jou hebben? Ja? Dus mensen zo van, ze komen bijvoorbeeld bij de beach, dan lig ik daar eventjes en zeg van, ja, nu! Ja. Ik zeg van, oké, wacht even. Dan loop ik gewoon even naar mijn auto toe en dan breng ik hem. Dus het is nog nooit gebeurd. Ja, oké, het is wel gebeurd hoor, maar toen was ik even in het buitenland. Ja. Was ik met de band gegaan en toen was het niet nodig om mijn gitaar mee te nemen. Dus gewoon om minder luggage te hebben. Ja. Maar anders dan dat, dan heb ik hem gewoon 100% altijd bij me. Wat zegt deze foto nog meer? Of wat betekent deze foto voor jou? Laat me het zo vragen. Kijk, voor mij is het wanneer ik het op mijn rustigst ben, wanneer ik chill ben, it's my peace zone, is wanneer ik muziek ben aan het maken. Ja. Chill in mijn eentje met mijn gitaar. Dat is voor mij gewoon mijn zone. Dus dan zit ik eigenlijk 100% in mijn comfort. Ja. Weet je, en jij vroeg net ook weer zoiets van hoe was het een beetje aanpassen van met de band spelen. Vroeger begon ik met mijn gitaar erbij, weet je, want als ik zonder mijn gitaar sta voor een publiek, dan voel ik me naakt. Ja. Weet je, dan weet ik niet wat ik moet met mijn handen, dan weet ik niet hoe ik moet staan, ik weet niet waar ik moet kijken. En terwijl als ik mijn gitaar heb, dan heb je een afleiding, ja. ja, niet een afleiding, maar dan is alles gewoon meteen weer kalm. Een beetje van, ja. oké, ja, dit is hem. Ja. Gewoon, dus ja, voor mij is het meer zoiets van, deze foto zegt gewoon meer zoiets van, ik heb mijn gitaar, wij zijn één. Het is gewoon een verlenging van mij, Ja. weet je. Dus vandaar. Als je een keuze moest kiezen Aha. tussen gitaar spelen of zingen, Oef,
Ja, dat is moeilijk. Dat is moeilijk, want Je hebt alleen die twee keuzes, dus kijk, ik kan niet zeggen beide of... ik zou zeggen zingen. Waarom zou ik zeggen zingen? Omdat het nog nooit is overkomen dat ik een tijdje zonder gitaar spelen moest. Maar ik moest wel een tijdje zonder zingen, omdat mijn stembanden die waren aangetast. Ja. En toen moest ik bijvoorbeeld voor een maand of 3 mocht ik niet praten, niet zingen en niet. Dus ik moest naar logopedie. Ja. Dus allemaal trainingen doen om weer dat mijn stem weer een beetje op waar het moest terugkwam. Ja. En kijk, op dat moment had ik zoiets van een identiteitscrisis. Want ik identificeerde mezelf altijd met zingen. Ja. En ineens kan ik dat niet doen. Ja. Mag ik dat niet doen. Dus ik had dat zo gemist. Ik voelde me, zeg maar, borderline depressief. Zo Ja. van, Maar, dus, vanuit dat punt zou ik zeggen van, ik zou kiezen voor zingen. Maar ik weet niet hoe het zou zijn als Zonder je ik een gitaar. maand of 3 Ja. zonder mijn gitaar moet. Dus, het is ja, laten we zeggen zingen. Ik zou kiezen voor zingen. Misschien is je antwoord morgen weer anders. Ja, misschien als ik bijvoorbeeld een maand of 3 zonder Ja. mijn gitaar moet, dan ineens zou ik zeggen van ja, daar kan ik niet zonder. Maar wat ik wel kan zeggen is, toen ik niet mocht zingen en ik speelde gitaar, dan had ik moeite ermee. Want als ik gitaar speel, dan wil je ineens zingen. Dus want die twee gaan normaal samen, weet je, bij mij. En nu ineens kan je 1 doen en dan ga je die andere doen erbij, dan lukt het niet. En Ja. het is een beetje frustrerend. Dus ja, maar vanuit het punt dat ik wel even zonder zingen moest en ik voelde die backlash ervan, zou ik zeggen van, ik zou kiezen voor zingen. Als je even nadenkt, wat is het dieptepunt in jouw carrière geweest? Je bedoelt dieptepunt als in hoogtepunt? Een periode waar je eigenlijk niet weer naartoe wilt gaan. Of aan wilt denken überhaupt, eigenlijk. Ah ja, dat heb ik net met jou gedeeld. Oké, Het moment waar ik voor 3 maanden gewoon even stemrust moest nemen, want mijn stembanden die... Ja. Kijk, het was meer zoiets van, kijk, als persoon, voordat ik echt een baan of een carrière van muziek heb gemaakt. Ik begon al vanaf 4 jaar was ik bezig met muziek. Oké, ja. Ik zong in kerk en in koortjes en dan met mijn eigen bandje. En, dus meer als artiest zijnde, zeg maar, het zingen is gewoon een deel van mijn Ja. identiteit, weet je. Het is meer van wie ik ben, weet je. Het is niet iets dat ik kan, het is gewoon iets dat ik ben. Ik ben zingen Ja. is mij met mijn gitaar, weet je. Dus op het moment dat je beseft dat dit kan stoppen door gezondheidsredenen, dus dan it was a dark period. Zoiets Ja. van nee, dit wil ik nooit meer meemaken. Ik wens het niet, weet je, niet eens voor de ergste vijand, Ja. weet je. Dus ja, voor mij, dat was het moment van zoiets van, oké, dit wil ik nooit meer meemaken. En als we dan nu gaan naar je hoogtepunt in je carrière? Nou, de wereld heb leren kennen door wat ik doe. Dus ik kon gaan naar Italië, ik kon gaan naar Mexico, dus ik ging optreden daar in Colombia en allemaal dingen. Dus voor mij was het altijd leuker, gewoon van je zit thuis, dan krijg je een e-mail van hey, luister, we hebben jou gezien, we hebben jou gehoord en weet je, we zouden het leuk vinden als jij bijvoorbeeld bij mij in Italië komt voor mijn bruiloft. En Ja. dan wordt alles geregeld, dan ga je gewoon even naar Italië, bruiloftje doen, een paar dagen toeren, weet je, rondlopen, checken en dan terug naar huis, weet je. Dus voor mij is dat zoiets iets moois van, oké, ja, van mezelf in principe ben ik niet zoveel van het vliegen, door het vliegen, ik heb er een beetje hekel aan. Ja. Van als ik moet vliegen, dan ben ik altijd een beetje onrustig, moet een pilletje nemen, dit, dat, zo. Maar dan sowieso als ik moet gaan zingen, dan zeg ik van oké, het moet wel. Dus laten we gaan. En, Ja, ik dacht daar net aan, want we hebben ooit een interview met Quincy gehad, Quincy Amasha. ja? Ja, normaal doe ik dit met mijn broer, Ja, voor oké. YouTube. We hebben een interview en hij had zoiets benoemd tijdens het interview van af en toe zit je in een vliegtuig
En dan denkt hij van, wat als het de dag is van degene die voor mij zit? Ja, kijk, kijk, dus hij ziet het zo, maar ik heb het zo van, wat als het vandaag is de dag dat die motor een beetje niet goed is, weet je, van die guy was een beetje lui, hij heeft niet gecheckt dat er een schroef los zit en die schroef gaat, weet je. Eigenlijk heb jij het eigenlijk al van dichtbij meegemaakt. Ja, precies, dus kijk, weet je, mensen geloven dit niet, maar de engste vlucht is van Curaçao naar Bonaire. Kijk, lange vluchten is niet meer zo erg. Kijk, met die grote vliegtuigen dan voel je niks. Maar van Curaçao naar Bonaire, dan zit je in zo'n klein dingetje. Dan zit je met 8 man. En dan ga je zo, vlieg je zo. Nee jongen, op dat moment wanneer dat naar beneden gaat, dan zie je zo. Nee joh. Dus ja, nee. Maar voor mij is dat eigenlijk toch wel het leukste. Sowieso. Maar het feit dat ik wel een beetje angst heb van vliegen. Maar kijk, ten einde is het gewoon wel leuk om ergens anders te gaan. Nieuwe dingen te beleven. Nieuwe omgevingen, weet je. Hoe gaan de jongens van de band daarmee om? Met het feit dat je angst hebt om te vliegen en zo. Ah ja, niet iedereen weet het. Trouwens, kijk. Nog niet. Ja, kijk, niet iedereen weet het. Want ik zeg er niks van. Maar een paar weten het gewoon. En soms dan maken ze grapjes. Ja. Soms zijn ze een beetje van, sorry, je weet hoe mannen zijn onderling. Ja. Dus kijk, als je een groep mannen samen hebt en ze pesten elkaar niet, dan zijn ze geen echte vrienden. Dus ja, sowieso, ze weten het, dan gaan ze grapjes maken. Bijvoorbeeld, er was er een keer, waren we in het vliegtuig, dan namen ze de foto en zeggen van, onze laatste foto samen, weet je? Dat soort dingen. Ja. Maar ja, het is gewoon pret en gezelligheid. Dus ja, ik heb er geen last van in de zin van dat ze dingen doen wat ze niet moeten doen, maar kijk, als we vliegen is het allemaal correct. Als je slaapt in de vliegtuig, dan weet je ook, je foto is genomen, je gaat een beetje rond in de groep, weet je, dus dat soort dingen. Oké, duidelijk. Gilmar, stel, of niet stel, kijken nu vast wel jongeren. Hoe zou je die kunnen motiveren in het doen wat ze willen doen? Of het nou muziek is, foto's maken, breakdansen. Kijk, het punt is dit, hè. Als je die camera zou willen pakken, dan... Ja, deze camera. Welke? Eén van die twee. Mag ik kiezen. De middenste. Oké, de middenste. Nee, kijk, het punt is, het is simpel, hè. Als je iets leuk vindt, als je iets lief hebt, moet je het gewoon doen. En echt doen, weet je, van met je volle hart, met je volle passie. En kijk, het maakt niet uit als mensen zeggen van je kan het niet, het gaat niet goed. Als jij erin gelooft, moet je gewoon blijven nokken. En uiteindelijk kom je er wel. Dus dat is mijn advies. Gewoon als je het leuk vindt, als je het wilt doen, doe het gewoon. Want niemand ziet jouw droom. Ja, duidelijk boodschap. Ja, precies. Kijk, dat is het gewoon. Niemand ziet jouw droom. Hun weten niet wat jij hebt gezien. En die visie van jou heb jij gekregen voor een reden. Je krijgt het niet zomaar. Zo van, je zit niet gewoon uit je duim te zuigen van, oké, ik wil YouTube video's gaan maken. Ja. Weet je? Je hebt het gezien omdat jij weet wat je wilt en jij ziet de weg. Misschien als jij aan je ouders, aan je vrienden, aan iemand anders die plannen voortbrengt, hun zien het niet. Ja. Hun zien het niet, want dat was niet hun visie. Ja. Hun visie was in een kantoor werken, weet je. Dus laat hun dan hun visie uitvoeren, maar jij voert de jouwe uit. In dit geval, zijn er bij jou ook, los van je ouders die zeiden van ga naar school, doe muziek daarnaast. Zijn er mensen geweest die tegen jou hebben gezegd van dit gaat jou niet lukken? Nee, niet precies dat ze dat hebben gezegd van dit gaat jou niet lukken, maar hun zeiden wel van weet je wat, het gaat moeilijk zijn, want er is geen markt voor muziek op Curaçao. Er zijn te weinig mensen, je gaat het niet kunnen doen. Maar luister, ik heb mijn hele huis gebouwd. Cash, zonder banklening, met muziek. Ja. Dus er is een markt. Het is gewoon, je moet je hoofd gebruiken. En je moet gewoon man of vrouw van je woord zijn. Ja. Want iemand, kijk, mensen hebben niks aan jou als jouw woord niks is, begrijp je? Mm. En zolang je je woord kan back it up, dan moet je het gewoon doen. Duidelijk. Waar kunnen de mensen je volgen? Of stalken? Kijk, ja, het is niet moeilijk. Gewoon mijn naam intypen. Gilmar Freites, dan vind je dat wel. Op de page van One Flavors, dan vind je me ook wel.
Op YouTube ook mijn eigen naam. Gewoon, ik heb het allemaal simpel gehouden. Inderdaad noemen ze me wel Gili, maar ik heb gewoon mijn eigen naam gebruikt. Jilma Fighters, daar vind je alles wat je moet vinden. Wat staat nog meer op het pet? Het petto, de petto. Voor 2024. Nou, kijk, 2024, ik ben van plan, ik wil geen beloftes maken, maar ik ben van plan meer solo tracks uit te brengen. Want normaal gesproken, ja, doordat ik meestal gewoon in hotels, restaurants en dat soort dingen optreed, is het niet nodig om, zeg maar, echt solo liedjes uit te brengen. Ja. Want ik heb nooit gefocust op zo'n carrière van oké, solo liedjes, dan bij feestjes gaan optreden. Dat doe ik met One Flavors. Ja. Weet je? Maar dit jaar wil ik gewoon echt wel. Ik heb hele november, oktober, november, vorig jaar ben ik gaan zitten, gaan schrijven. Verschillende liedjes. Ik ben bezig met zeg maar een EP. Dus het idee is om dat revamp te noemen, want het is een herinventatie van mezelf. Weet je, dus de plan is dat voor dit jaar. Ik wil ook gaan beginnen met de podcast en dat soort dingen. Dus dat zijn allemaal dingen waar ik mee bezig ben. Dus laten we gaan kijken hoe dit jaar nog gaat ontwikkelen en wat er allemaal uit gaat komen. Wordt het dan Engelstalig of Papiaments liedjes? Nou, het woord Papiaments, Nederlands, Engels, Spaans. Dus een Alles beetje, erop en ja, eraan. het is een mengelmoes. En hoe gaat het heten? Of heb je nog geen naam? Revamp. De mixtape? Ja, Oké. revamp. Gewoon, het is gewoon een idee is gewoon, ik ga mezelf herintroduceren. Ja. Dus een andere site, weet je. Van, mensen kennen mij vast wel voor het feit van lovey-dovey, weet je. Ja, ja. Van, weet je, ja precies. En ik ga een beetje meer een beetje andere richting op. Oké. Dat gaat hem worden voor dit jaar. En dan ook weer podcast, weet je gewoon. Want ik heb zoiets van. Ik denk dat een geïnformeerde samenleving een sterkere samenleving is. Ja. En er zijn heel veel thema's wat wij hier op het eiland een beetje taboe vinden. En ik vind gewoon van het moet gewoon een beetje Ja. besproken, besproken kunnen worden. En vrij open. En dan ook wel een beetje gezelligheid. Kijk, heel veel mensen weten dit niet, maar ik hou van koken. Oké. Ik maak van alles en nog wat in de keuken. Ja. Ik maak lekkernijen, dat soort dingen. En ik kook ook. Dus ja, we gaan dingen doen dit jaar. Oké. Over dingen doen gesproken. Je loopt sowieso met je gitaar. Ja, Je hebt het bij je. ja, ik heb het bij me. We kunnen wat doen. Als je ja. maar weet wat je wilt horen, dan kunnen we even... Ik mag kiezen. Ga je gaan kijken of ik het ken. Hoeft niet van mij te zijn, kan gewoon iets... Even denken. Of meisje achter de camera mag ook kiezen. Kijk, het mag Papiaments zijn, mag Spaans zijn, mag Engels zijn. Nederlands. Ja, kan ook. Doe maar Spaans, zegt ze. Oké. Laat me even pakken mijn gitaar, maar intussen, weet je wat in het Spaans? Die ziet er niet uit, zegt ze. Oké. Bangwak. Bangwak. Tengo un corazón mutilado de esperanza y de ilusión.
Tengo un corazón que madruga donde quieras. Y este corazón se desnuda de paciencia ante tu voz. Pobre corazón, no te mates de amargura. Quisiera ser un pez para tocar mi nariz en tu pecera, hacer burbujas de amor por donde quieras. Oh, pasar la noche en vela, mojado en ti, por siempre, mojado en ti. Ja, Dope, ja man. dope. Je hebt een gekke bereik ook, hoor ik nu van dichtbij. Ja, zoiets. Maar nu heb ik nog een beetje last van mijn stem. Ja. December was nog een drukke periode, dus ik hou het een beetje rustig. Maar ja, ik doe mijn best. Nee, dope, dope, dope. Als jij zou moeten kiezen, wat zou je dan spelen? Als ik zou moeten kiezen. Oké, even kijken. Dan zit ik meer in het rest van Lost without you, can't help myself. How does it feel? Know that I love you, baby. Lost without you. Zoiets. En die trend, een beetje R&B-achtig. Ja. Of dan weer van Brian McKnight, weet je. Dat is eigenlijk mijn lievelingsartiest. Dus in die trend zou ik kiezen. Dope. Nu maak je me eigenlijk nog benieuwder naar je EP. Ja, dat is goed. Dat is goed. Want kijk, wat ik kan zeggen is, het gaat een beetje in de richting van zoek en compa. Oké, ja. En dan dat een beetje mixen met een beetje van R&B en dat Ja. soort dingen, weet je. Dus het gaat die kant op. Dus dan heb je ongeveer een idee van wat je kan verwachten. Het is een beetje van een mix van zoek, compa, R&B en dan heb je zeg maar wat ik noem het zo, maar het heet zo eigenlijk niet zo. Ik noem het merengue fina, weet je, een beetje van Ja. lekker dansachtig muziek, Ja. maar dan toch wel chill. Dus dat is ongeveer wat je kan verwachten. En je produceert het ook zelf of dat laat je doen? Nee, ik produceer niet zelf. Wat ik wel kan doen is, ik speel zeg maar de gitaar in Ja. en dan misschien de bas erbij. Oké. En dan heb ik een paar vrienden die doen bijvoorbeeld de percussie en Ja. dat soort dingen. Ik probeer zoveel mogelijk live instrumenten te gebruiken. Maar dan weer voor een paar van die andere soort muziek, bijvoorbeeld zoek en dat soort dingen, is het sowieso wel interessanter om een beetje te experimenteren Ja. met samples en dat soort dingen. En daarom ook zeg ik zoiets van zeg maar revamp, van herinventatie. Want Ja. ik ga dingen doen wat ik normaal van eigen keuze niet zou doen. Want ik Ja. zou sowieso voor mij altijd leuk gewoon live instrumenten. Maar nu ga ik een beetje meer werken met beats en dat soort dingen. Een hele goede vriend van me, die gaat me helpen. Misschien ken je hem wel, is Gadameli. Ja. Dus ja. hij gaat me helpen met 1 of 2 liedjes. Dus ja, ik ben er zelf benieuwd naar. Dus ik weet niet precies wat het gaat worden, maar interessant is het Ja. sowieso. Potentie heeft het in ieder geval wel. Laten we hopen. Ja, ja. Nou, Gilma, bedankt. Bedankt voor je tijd. En bedankt voor je oprechtheid. Bedankt dat je ook je angst hebt gedood nu op camera. Nou, ja, kijk. Ik heb een paar angsten, man. Dus ja. Het zijn er een paar, dus we kunnen even doorgaan. Ik heb hoogtevrees trouwens. We zitten hoog op. Je ziet me al lang kijken naar achteren zo van ik ben hoog. Maar ja, kijk. Ik heb zoiets van, het is een angst. Gewoon face it head on, weet je. Dus het komt goed. Nee, bedankt voor je tijd. Graag gedaan. Bedankt voor je oprechtheid nog een keer. En ja, jullie bedankt voor het kijken. Vergeet hem niet te volgen. Nu helemaal dat zijn EP uitgekomen. Ga hem stalken zelf van wanneer komt het uit. Ja, doe maar.
Vind ik prima. Zet die druk op hem. Vergeet ons niet te volgen. Gebroeders Wolf, YouTube, Instagram, Facebook en TikTok. En ja, abonneer natuurlijk. Anders doen we het ook voor niks. En druk op de like button. Dat moet je doen. Like. En stuur het door. Want hun willen het ook zien. Ciao!